Goedenavond lieve mensen, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Passie Voor. Mijn naam is Riksta de Bode en ik heb vanavond een heel bijzondere gast in de studio. Het is een krachtige vrouw met 5 kinderen. Ze verhuisde om hele speciale redenen naar Zeeuws-Vlaanderen. En ze heeft haar meest krachtige emotie omgezet in een heel bijzonder doel. Welkom Annette Smit. Dank je Riksta, blij dat ik hier ben. Ja, fijn dat je hier bent. Jouw verhaal begint in 1993. Ja. Vertel. Mijn zoon, ik heb 5 kinderen waarvan de 3 oudste zonen zijn. Mijn tweede zoon die had ik om een boodschap gestuurd en die kwam 3 uur later thuis. Dat is natuurlijk voor iedere moeder is dat een soort van paniektoestand waar je het niet van wil hebben. En omdat ik het zo snel mogelijk toch allemaal eruit wilde hebben, hebben we doorgezaagd en gezegd en gedreigd en van alles en nog wat geprobeerd om dat vooruit te krijgen. Waar ben je geweest? Want dat was de grote vraag. En opeens zei hij, ik ben verkracht. Nou, dan weet je niet wat er gebeurt met je. Dat is echt, ik was zo'n beetje die rode stip en dat was gewoon, alles was weg, gewoon weg. En mijn partner destijds, hun vader, die geloofde het in eerste instantie niet. Die zei, je liegt. Dat was al heel erg vreselijk. Maar pakte wel gelijk de telefoon om aangifte te doen. Dat kon nog in Amsterdam. Dus die zijn toen met z'n tweeën, konden ze gelijk door. En ja, inmiddels was het 11 uur geworden 's avonds. Die hebben tot, ik geloof 1 uur of 1 hebben ze rondjes gereden in een politieauto, wat hij heel spannend vond. Ja, en dan kom je thuis. Dan ga je maar naar bed, want je moet toch wat doen. En de volgende ochtend kreeg ik zo'n, dan word je wakker met zoiets van, er was iets gisteren, maar wat was het? Oh ja, zoiets krijg je dan. Ja, ja. Maar het moet afschuwelijk geweest zijn voor jullie hele gezin en voor jou als moeder. En ik kan me voorstellen dat je, als je als moeder en ook als vader maar zoiets hoort, dat zoiets je kind is overkomen, dat je in een soort emotionele rollercoaster komt. Wat kun je daar iets over zeggen? Nou, in eerste instantie kan ik alleen maar het Engelse woord gebruiken. Je bent flabbergasted, je kan helemaal niks. Je bent gewoon helemaal pannenkoek, je bent zo plat als dit. En er komt ook niks meer binnen behalve dan iets heel erg zwarts, iets heel naars, iets ongrijpbaars, iets wat heel slecht is. Ja, want ik ben ook moeder, ik heb ook 2 kinderen en je hoopt natuurlijk dat je dit altijd bespaard zal blijven. Ja. Maar het gebeurt vaker dan we vaak denken. Klopt dat? Ja, het komt heel vaak voor. Het komt echt heel vaak voor. Veel meer dan dat we denken. Kinderen houden vooral hun mond dicht, want die durven het niet te vertellen. Of ze durven het niet. Of ze krijgen zoveel van de dader zelf, van ik vermoord je. Of de dader van mijn zoon, die had dus gezegd van ik weet waar je woont en ik weet dat je zusjes hebt. En als je wat zegt, dan pak ik die wel. Ja, nou, er is toch meer dan genoeg reden om je mond dicht te houden, lijkt me. Ja. Is die dader uiteindelijk opgepakt? Nee, deze dader niet. Maar ik heb al na 2 ellendige jaren op zoek naar therapie en een kind bij elkaar zien te houden, terwijl de andere kinderen ook van alles nog, want je krijgt natuurlijk die hele schisma in zo'n gezin. Mijn zoon wilde toen niet meer mee naar buiten om te voetballen, want dat vond hij eng. Buiten was eng. Woon je in Amsterdam, waar ze altijd heel veel buiten speelden. En ja, de anderen snapten het wel, maar niet de kern van het verhaal. Want hij kon gewoon niet uitleggen hoe vreselijk het voor hem was geweest. Ja, hij was verkracht, punt. Dat is ook het enige wat eruit kwam. Ja. Na de hand komt pas die angst en die echt ook de doodsangst. Van help, ik weet niet wat er nu gaat gebeuren. Blijf ik nog wel leven? En hoe kom ik hier bij? Au, je doet me pijn, dat soort dingen. Ja. Dat hoor je vaak van kinderen, hè? Die zoiets meegemaakt hebben, dat ze allerlei angststoornissen ontwikkelen. Allerlei andere, het is natuurlijk een enorm trauma aan zich, hè? Maar in kinderen ontwikkelen ook psychische stoornissen of allerlei klachten. En daar is eigenlijk al best wel veel over bekend, gelukkig. Maar dat is niet jouw enige kind wat iets is overkomen, klopt dat? Nee, wij zijn uiteindelijk hier naartoe verhuisd omdat de dader, de pedofiel waar hij daarvoor al contact mee had, die woonde bij ons op de volgende hoek. Dus dan moest ik iedere dag langs om naar school toe te gaan om de kinderen weg te brengen, want die zaten allemaal op de lagere school. En geloof me, daar word je zo misselijk van. En ik zag die man af en toe en ik ben niet bang uitgelegd, maar ik ging altijd naar de andere kant van de straat lopen omdat ik de man niet wilde zien. Ja, daar kan ik me iets bij voorstellen. En toen heb ik besloten dat ik daar weg wilde. Ik bedoel, dat kan wel allemaal zeggen, vluchten voor de mensen zeiden ook vluchten voor de dader. Ik zei, ja, dat zal wel. Ja. Ik zeg, maar voor ons is dit de beste oplossing. Je wordt iedere dag met die man geconfronteerd. Dat wil je toch niet? Nee. En Zeeuws-Vlaanderen, dat was in ieder geval genoeg ver weg van... Ja, en het was ook goedkoop. Ja. Dat kan ik ook bij zeggen. Ja.
Ja, Nou ja, goed, toen woonden we hier net een jaar, denk ik. En toen werd mijn dochter verkracht hier in het zwembad. En dat was je middelste dochter? Nee, dat was mijn jongste dochter. Jongste dochter, ja. Okay. Ja. En daar was haar zusje, die net wat ouder was, bij. En nog 2 vriendinnen. Zij is toen bijna verdronken tijdens een poging tot... Er is wel van alles nog wat gebeurd in dat zwembad. Wat precies, dat is nooit duidelijk geworden. Maar ik heb het toen laten onderzoeken. En toen bleek wel dat er maagdenvlies ernstig beschadigd was. Dus dat is... Niet oké. Nee, het was op geen enkele manier oké. Nee, het was op geen enkele manier oké. Nee. En dan ga je weer door die emotionele rollercoaster. Dan komt er weer. Dus ik kan me ook voorstellen dat toen weer... Het was net rustig geworden. Ja. Toen we hier naartoe waren verhuisd, was het echt, weet je wel, de confrontaties van die dader, die was weg. Die angst en de misselijkheid die ik daarvan kreeg, die was weg. We hadden geld over, dus dat was allemaal, weet je, het bleek allemaal positief te gaan. Nou, dat was dus binnen een paar maanden was dat totaal om zeep geholpen. Ja. En daarna ben ik eigenlijk zo vreselijk boos geworden, echt zo boos geworden, dat ik dacht van, ja, maar dit gaat dus niet meer door. Ik ga ervoor zorgen dat mensen dit A horen en B dat er iets aan gedaan wordt. Ja, dat andere ouders hier niet met mij geconfronteerd hoeven te worden. Ja. En met die boosheid, hè, want dat is een hele krachtige emotie, boosheid. Wat is er toen op je pad gekomen? Ik kreeg van een collega-moeder, die ik dus al kende uit Amsterdam, die was wat verder met het digitale tijdperk, laat ik het maar zo zeggen. En die gaf mij de URL van seksueelgeweld.nl. Dat is een site die is opgericht door een slachtoffer om andere slachtoffers, om daarmee in contact te komen. Omdat als je met elkaar praat, heb je maar een half woord genoeg over hoe het met je gaat. Je merkt wat er is. En daar ben ik toen bijgekomen en dat was, ik heb het heel goed naar mijn zin gehad. Ik werd geweldig opgevangen door alle slachtoffers. Want ik ging er eigenlijk heen om te vragen van, wat moet ik nou met mijn kinderen? Want dat weet ik. dacht van de enige die dat weten, dat zijn andere slachtoffers. Ja, goed, je moet zoveel mogelijk, laat ze maar gaan. Niet te veel pushen, niet te veel vragen, want dat komt vanzelf wel. Dus ik heb me daar wel aan gehouden. En toen ging de oprichter, die zei in 2011 van, ja, ik kan niet meer, ik ga er nu mee stoppen, want ik heb het nu wel gehad eigenlijk met deze materie. En ik heb me toen aangeboden, ik zeg, dan neem ik het er van je over. Mooi. Laten we heel eventjes naar de cijfers kijken, wat seksueel geweld allemaal... want er zijn er best wel veel cijfers over bekend. Ja. Als je dit zo ziet, wat kun jij daarover zeggen? Nou, die 1 op de 8, dat is al veel te weinig. Inmiddels is het 1 op de... Schat is 1 op de 3, want de cijfers die vliegen echt alle kanten op. Ja. Die heeft in ieder geval te maken gehad met een vorm van seksueel geweld. Niet per se verkrachting, maar met die dickpics die tegenwoordig en alle internet, alle TikTok-verhalen, al die ellende. Er valt heel veel onder seksueel geweld. Ja, dat valt nu heel erg veel. Ja. Maar goed, die kinderen, het zijn over het algemeen kinderen en die willen dat helemaal niet. Nee, laat ik dat even voorop stellen. Ja. Die krijgen opeens, maar het is aan de andere kant is dat ook spannend, want het is iets voor volwassenen. Ja. En vooral als ze dan net die puberteit ingaan, van ja, ze zijn natuurlijk toch veel te jong voor de volwassenheid, maar ze zijn veel te oud voor al dat kinderspul. Dat kinderspul, dat is op de lagere school. Ja. Dus het heeft ook iets met spanning te maken. En wat valt je nog meer op aan die cijfers? 100.000 slachtoffers per jaar, dat moet ook omhoog. De mannen en vrouwen, dat klopt wel zo'n beetje. Alhoewel daar dus ook alweer ze hebben het nu over 16% mannen. Mijn zoon doet dat ook. Dat zijn ook jongens, mannen. Maar er worden ook mannen verkracht. Van de week las ik iemand, gewoon een volwassen man, die was gaan joggen. En die is gewoon door een andere man de bosjes ingetrokken en op een vreselijke manier verkracht. Ja. Dus dat gebeurt ook. Ja, dat was. Ja. Ik doe voor seksueel geweld voor de Facebookpagina doe ik alle mediaberichten en daar. Ik verbaas mij nog steeds over dit. Nou ja, over een volwassen man die dan een andere volwassen man gewoon erin sleurt. Ja. Gelukkig kunnen we daar met ons verstand niet bij. Dat is maar goed ook. Ja, er stond in het PZC een verhaal van een opa van nu inmiddels 61. Die had net 4 jaar gezeten voor het verkrachten van jonge meisjes. En die was nu net een half jaar vrij. En die stond inmiddels alweer voor de rechter omdat hij nu aan zijn kleindochters had gezeten. Ja, want dat is ook iets waar wij het eventjes over hadden toen wij kennis maakten. De straffen voor zedendelicten zijn eigenlijk schrikbarend laag, als ik even zo want ik bedoel, de man die veroordeeld is voor het zedendelict, zeg maar, was het van jouw dochter of van je zoon? Van je zoon, hè?
die heeft uiteindelijk maar 36 maanden, is voor 36 maanden veroordeeld. Waarvan die eigenlijk maar een jaar echt heeft vastgezeten. Klopt dat? Ja, dat klopt. Ik ben de hele tijd bezig geweest om uit te zoeken hoe dat nou kan. Omdat 36 maanden viel mij op tussen al die berichtgevingen. Ja. Van hoe kan het nou 36 maanden? Er staat in het strafboek 12 jaar. Ik bedoel, er zit nog een soort van verschil tussen. Ja. En toen gaf ik een lezing voor rechtenstudenten in Leiden, geloof ik. Want dat doe ik ook nog. En een van de jongens die zei van ja, maar heb je wel eens gehoord van een lijst van straftoemeting? Nou, niet dus duidelijk. En dat is dus een lijst die ze onderling hebben opgemaakt, zo'n lijst, waarin dus dit soort dingen hebben ze besloten dat dat maar 36 maanden mag zijn. Okay. En waarom 36 maanden is mijn totaal raadsel, want dat weet ik niet. En van die 36 maanden, daar gaan ze sowieso nog, ze hebben 1/3 strafvermindering vooraf. Wij zijn altijd vanwege goed gedrag. Maar dat is de resocialisatiemogelijkheid die een verdachte dan krijgt. Die krijgt dan een jaar om te wennen weer in de en om zich te leren gedragen eigenlijk. Ja. Oké. Dus dat hij weer terug kan keren in de maatschappij en niet terugvalt in oud gedrag. Oké. Nou, waarom is het belangrijk dat los van dat ze natuurlijk een strafbaar feit gepleegd hebben, maar waarom is dat belangrijk voor de slachtoffers dat daders berecht worden? In de eerste plaats is het gewoon een erkenning voor het feit dat andere mensen dus ook zien dat er iets gebeurd is. Dat is eigenlijk het allergrootste. En in de tweede plaats is altijd gewoon dat mensen weg zijn. Toen de dader van mijn zoon vrijkwam, ik had gezegd van tevoren, ik had aangegeven, dat kon toen al, van ik wil op de hoogte gesteld worden, want de man woont op de volgende hoek. Ja. Ik kwam hem dus gewoon tegen. Ik wist niet dat hij vrij was. Ik loop hem letterlijk bijna tegen het lijf. En toen kwamen er moordplannen in je gedachten. Maar goed, dat ik toen geen manchetti of zoiets, want ik denk dat ik hem helemaal een stukjes had gehakt. Ik kan me iets bij voorstellen. Maar even serieus, want je hebt echt gedachten gehad over... Ja, ik had toen een collega die kwam uit het Joegoslavië, wat toen nog in de oorlog was. En die kende een Joegoslaver die daar in de buurt, bij ons in de buurt woonde. En ik had hem om kunnen laten leggen voor 100 gulden. En ik had telefoonnummer en ik had dat met mijn partner, ik had dat gezegd van kijk, ik heb hier het nummer, dan kan ik hem om laten leggen. Ja, zegt hij, daar moet je niet aan beginnen, want dat is... slecht plan. Ja, dat is gewoon slecht voor mij. Ja, en het is ook een strafbaar feit en dat wil je ook niet. Nee. Dus, maar ik kan me voor nee, maar ik snap het. Weet je, ik bedoel, ik probeer me dan even in te denken hoe ik zou reageren als moeder. Alle emoties zouden voorbij komen, maar zeker ook de gedachte van dit moet stoppen en ik ga ervoor zorgen dat zo'n man mijn kind, en maakt niet uit welk kind ook, maar iets aan kan doen. Dus die emoties, en daarom vraag ik je er even naar, zijn ook normaal als je die hebt als ouder op het moment dat je te horen krijgt dat je kind iets gewelddadigs is aangedaan. Nou, op het moment dat je kind iets aangedaan wordt, dan is dat normaal, is gewoon weg. Hè? Ja. Dat... Nee, maar ik bedoel te zeggen van het is normaal dat je die emoties ervaart en het is ook... het is een natuurlijk proces, laat ik het zo zeggen. Dat je je kind wil beschermen, maakt niet uit ten koste van wat of van wie. En dat is een normale reactie als ouder, zo bedoel ik het. Maar op zo'n moment is echt, het woord normaal is gewoon nergens meer op toepassing. Nergens. Niks is niet normaal. Je hele wereld is niet normaal. En waarom niet afmaken? Ja, nee, maar dat snap ik heel goed. Dus je bent aan de slag gegaan bij die stichting tegen seksueel geweld. Daar heb je ook iets heel moois in ontdekt. Kun je iets vertellen over die berg? Oh ja, de berg. Ja, nou, misschien voor wat kijkers die wielerfans zijn. De Planche de Belleville. Er is een legende over, dat is een berg die zit in de Jura. Ja. Die is, ik zeg uit mijn hoofd, 1400 meter hoog. En die ben ik inmiddels al 3 keer opgegaan. De legende achter deze berg is dat die toen er een beleg was van huurlingssoldaten, dat de huurlingen opperhoofdman tegen een van de dames gezegd of gegild had van als wij jullie ingenomen hebben, ben jij van mij, ik verkracht je helemaal dood. Of in ieder geval iets heel grofs. Zij is toen die berg opgerend en ze is eraf gesprongen. En met haar zijn dus eigenlijk alle vrouwen die in dat dorp wonen, die zijn allemaal omhoog gerend en die zijn allemaal van die berg afgesprongen. Want ze wilden liever dood dan verkracht worden. Ja. En toen ik dat las, toen dacht ik, of zag bij, ik geloof Tour de France, dacht ik van, maar dat is mijn berg.
Ja. Ik bedoel, Kankerstichting heeft de Alpe d'Huez en er zijn anderen die hebben de Mont Ventoux. Prima, allemaal helemaal. Maar ik wil dat en ik heb geld nodig om te doen wat ik wil doen. Want er is zoveel hulp nodig. Ja, dus toen ben je die Planche de Bellevue gaan bewandelen. Heb je dat in je eentje gedaan? Heb je iemand meegenomen? Nee, ik heb de eerste 2 jaar heb ik dat met een slachtoffer die ik kende van de site, die inmiddels al heel ver in de verwerking was. En die vond dat ook een mooi plan, dus we hebben het met z'n tweeën gelopen. En de laatste keer heb ik dat met mijn zoon gedaan. Maar het wordt steeds moeilijker hoor. Die laatste, het is geloof ik 200, 300 meter, maar dat is een 20% op grind. Jongen. Het is een klim. Ja, dat is echt, daar heb ik 2 jaar over gedaan. Ja. Dus ik zou zeggen, laat even weten wanneer je weer gaat lopen. September volgend jaar. September volgend jaar. En dan laten we nog even weten hoe mensen jou kunnen sponsoren via de Stichting Seksueel Geweld. Want het zou natuurlijk mooi zijn als je daar geld voor zou kunnen inzamelen. Ja. Waarmee je dus weer meer slachtoffers zou kunnen helpen. Ja, waar we meer middelen mee hebben. Een nieuwe site moeten we hebben. En ik heb nog steeds, mijn wens is om buddy systemen op te zetten voor slachtoffers. Ja. Omdat, kijk, als je in de verwerking gaat, dat is heel goed en ook heel nuttig om dat te doen. Maar de spoken komen altijd 's avonds. Of als het donker is, of als je alleen bent, of als er weer eens een keertje iets gebeurt. Dan zijn de therapeuten wel online te vinden. En dan kan je wel een mailtje sturen, maar je wordt niet direct aangehoord, zeg maar. Dus het is heel belangrijk dat er dus steunpunten komen in heel Nederland, waar je naartoe kan bellen of gewoon even een praatje kan maken en wat er nu weer gebeurt en dit en dat en therapie is dus waar, weet je. Ja. Gewoon iets simpels. Laagdrempeligs. Ja. En mensen kunnen dat nummer dan altijd bellen. Of zijn er vaste avonden voor in de week? Of hoe doe jij dat op dit moment? Nou, ik ben alleen maar op dinsdagavond te bereiken op de chat. Want we hebben gewoon veel te weinig mensen. Ik ben tussen 9 uur 's avonds en 11 uur 's avonds zit ik op de chat van ouders en partners. Niet op de slachtofferchat. Het is zo gegroeid in de loop der jaren dat ik dat doe. Omdat ik vind ook dat andere ouders en vooral partners die hebben ook heel veel hulp nodig. Tuurlijk, hè? Want we richten ons natuurlijk heel vaak op de slachtoffer zelf. En op, in dit geval dan op kinderen. Maar er zit natuurlijk een hele wereld omheen. Hè? Van ouders, van leerkrachten. We hebben natuurlijk niet zo heel lang geleden hebben we natuurlijk hier dat vreselijke... Waterlandkerkje. Ja, Waterlandkerkje hebben we meegemaakt. Daar zijn heel veel mensen bij betrokken geweest. Hè? Een school, leerkrachten, ouders, noem het allemaal maar op. Dus dat hoort er allemaal bij op het moment dat je daarmee in aanraking komt. En dat zijn ook mensen die ook iets nodig hebben. Ben jij er dan daar ook voor als buddy? Uiteraard. Zeg maar? Ja, ik kan me nou voorstellen, ik heb het 2 jaar lang niet gezien van mijn zoon. Ik ga mezelf niet voor mijn kop slaan, want ik heb het gewoon niet gezien. Maar dat is ook 1 op de 3 kinderen die seksueel misbruikt zijn. Die zeggen niks, maar daar zie je dus helemaal niks aan. Nee, dan gaat een masker op en dat is Het enige wat ik wel had in die tijd was dat hij liep zo met vleugeltjes noemde de fysiotherapeut dat. Ja. Dat is ook een spanning en dat. Maar je denkt toch niet dan aan een verkrachting of aan in dit geval was die pedofiel. Dat is toch het allerlaatste waar je aan denkt. Ja. Maar mooi dat je dus inderdaad ook de mensen daaromheen, dus de partners, de zussen, de broers, de opa's, de oma's, de leerkrachten, dat je die ook een luisterend oor biedt. Want ik kan me ook voorstellen, ik ben ook leerkracht geweest, dat je je ook heel erg schuldig kan voelen. Als je bijvoorbeeld een kind in de klas hebt en je hebt het nooit gezien of een kind heeft nooit iets verteld en dat je jezelf dan daarin ook heel erg veel gaat kwalijk nemen. Krijg je dat soort mensen ook aan de telefoon? Ik heb er 2 gehad en die waren ook inderdaad, die voelden zich vreselijk schuldig, maar je ziet het niet. Je ziet het echt niet. Daar moet je echt goed voor kunnen kijken. Je moet er ook de juiste vraag of de juiste intenties durven te zeggen. Ik had bijvoorbeeld een leerkracht aan de telefoon die... dat meisje ze had dus een pupil gehad en die had dus in haar schriftje overal boven gezet, heel minuscuul klein, zodat het leek op allemaal vlekken van help me. Oh, ja. Help me. Maar het leek net alsof daar allemaal vlekken waren. Dus dat kind kreeg voortdurend op de kop dat ze zo knoeide.
Heel subtiel signaal. Ja, heel subtiel. Maar dat soort dingen, dat zijn er. Ja, dus het is niet, we kunnen niet genoeg benadrukken hoe belangrijk het is om ook alert te zijn op die hele kleine en subtiele signalen. Wat kunnen wij als volwassenen nog meer doen om kinderen veilig te laten opgroeien? Heb je daar nog tips over? Dat veilig, iedereen die waarschuwt natuurlijk of niet meegaan, bla bla bla. Maar geloof je kinderen als ze met rare verhalen komen. Dat is 100%. Gewoon ga ervan uit dat het waar is. Als een kind liegt over seksueel geweld, dat gebeurt wel eens. Maar dat zijn er maar zoveel. Ik ken één verhaal van dat heeft toen in de krant gestaan, van 2 meiden die waren weggelopen en die kwamen terug, die werden gevonden en toen zeiden ze we zijn verkracht. Nou, dan waren ze binnen 24 uur was dat helemaal ontzenuwd. De meeste verhalen zijn gewoon waar. En vaak nog afgrijselijker dan je hoort. Dan dat je denkt dat het is. Ja. Wat hebben de kinderen nodig op zo'n moment? Ze hebben een verhaal verteld. Een moeder of een vader, iemand die ze vasthoudt. Wat ze niet willen. Want ze zijn dat aanraken is al van... Dat is trouwens wel iets waar je dan naar zou kunnen kijken als vreemde. Als kinderen dus niet aangeraakt willen worden. Of ze zijn, gym bijvoorbeeld is een heel klassiek voorbeeld. Kinderen die zich niet willen omkleden of iets in die geest waar andere mensen bij zijn. Dat zou een teken kunnen zijn. Ja. Maar wat ze nodig hebben, die kinderen die dat wel vertellen, is gewoon een arm. Niet te dicht, niet te dat. Want dan krijgen ze daar weer allemaal rare dingen van. Maar gewoon even, ik ben er voor je. Ik ben je moeder, ik hou van je. Of ik ben je vader, ik hou van je. Of wij zijn samen, we houden van je. Of ik ben een broer, of wie dan ook. Ik hou van je en bij mij ben je veilig. Maar kom het alsjeblieft vertellen als er wat is. En ik geloof je. Dat is zo belangrijk, hè? Zeg dat tegen de kinderen. Altijd, ik geloof je. Wat je me ook vertelt, ik geloof je. Ja, maar toen zei mijn zoon op een gegeven moment... maar als ik nou zeg dat ik een ratelsnake in je bed heb gelegd... ik zeg, dan ga ik toch voor de zekerheid even kijken. Ja. Nou, Annette, ik vind het ontzettend dapper dat je hier bent gekomen om je verhaal te vertellen. Want ik kan me ook voorstellen dat het ook weer oud zeer oprakelt. En heel erg bedankt dat je hier al je ervaringen hebt gedeeld als moeder, als hulpverlener, om dit onder de aandacht te brengen. Ik denk dat het ook een heel belangrijk onderwerp is om aandacht aan te blijven besteden. Want we weten allemaal, de cijfers, dat is nog maar het topje van de ijsberg. En gelukkig komt er steeds meer zicht op, gelukkig komt er steeds meer bewustzijn op, gelukkig is er een beweging naar en het ook meer bespreekbaar houden. Dat is nog wel een dingetje, dat bespreekbaar maken. Dat is, hoe zie jij dat blijft een ramp. Nou, in de eerste plaats willen mensen dit gewoon niet horen. Ze willen gewoon, en ik snap dat wel, want het komt zo vreselijk dichtbij je. Ik heb wel eens gezegd, ik heb ooit eens meegewerkt aan een interview bij de EO. En toen zei ik, het liefste wat je hebt, wat je met z'n tweeën met volle liefde hebt gemaakt, dat wordt je dus ontnomen door zo'n man. Ja. Maar daarna nog een keer seks hebben is ongeveer... Ja. Want dat wordt zo... beladen. Ja, het is een zo... Ja. Maar het is goed, weet je, het is goed dat we dit gesprek nu hebben. En het is ook goed dat mensen leren om hier wel over te praten. Blijf praten, please. Ja. Ik wil dat het zo normaal wordt dat je dat in de supermarkt kan zeggen. Dat iemand zegt van, hoe gaat het met je? Ja, het gaat vandaag niet zo goed. Ik ben bij een therapeut geweest. Weet je, nu hebben we het over kanker. Oh ja, ik heb net een chemokuur gehad. Dat kan je toch tegenwoordig gewoon bij de... aardbeien of bij de, weet ik veel wat... Dat het normaal wordt om moeilijke onderwerpen te bespreken. Ja, nou, en daar hebben we nog, dat ook kunnen. Daarin hebben we nog zeker wat te doen. En dat we daarin ook allemaal een verantwoordelijkheid hebben als volwassenen. Dus om dan inderdaad jezelf kwetsbaar op te stellen. Ook al vind je het moeilijk, lastig en ingewikkeld. En dat geldt voor ons als ouders, het geldt voor ons als onderwijsprofessionals. Dat we daar wel zicht op blijven houden, oog voor blijven hebben. En dat we wel alert blijven op signalen en het dus ook bespreekbaar maken. Nou van die scholen, het moet in ieder onderwijs, in iedere richting, welke richting dan ook, moet dit besproken worden. Ja. Ja, en moet er gezegd worden van, luister, er is een kans dat. Ja, en een grote kans ook nog. Ja. Annette, heb jij nog een tip voor de kijkers thuis? Stel je voor dat ze zelf iets hebben meegemaakt. Of stel je voor dat ze iets hebben gehoord. Of ze hebben een vermoeden van. Of wat zou je ze dan adviseren? Je kan altijd Centrum Seksueel Geweld bellen. Die zijn 24/7 zijn die open. Je kan ons altijd een mailtje sturen naar info@seksueelgeweld. Je kan altijd een appje sturen naar de telefoon van seksueel geweld.
Dat is, mag ik het nummer zeggen? 06 53 195 196. Oké. Dus en daar mogen ze altijd. Ja, dan mag je altijd, wat er dan is, mag je altijd een appje sturen. Ja. Of, dat is, die telefoon heb ik in beheer. Dus dan krijg je mij dus of aan de lijn. Ja. Of je krijgt van mij antwoord. Ja, heel fijn. Annette, ik wil je hartstikke bedanken voor je openheid in dit gesprek. Ook voor je kwetsbaarheid en voor het delen van je verhaal. Dus ik denk dat we heel veel kijkers hebben geraakt. Ook met jouw eigen ervaringen op dat gebied. Ja. Ik denk dat het ook heel waardevol is. En dat het een uitnodiging is ook voor andere mensen die hiermee rondlopen. Om daarmee naar buiten te treden. Dan gaan we afsluiten. Ik ga je een hele fijne avond wensen. Hartelijk dank dat ik hier mocht komen. Ja, ik vond het heel bijzonder. Dank je. Lieve mensen thuis, nou, ik hoop dat u, net zoals ik ben geraakt door dit bijzondere onderwerp. Ik vind het ontzettend dapper van Annette dat ze hier vanavond is komen vertellen over wat ze heeft meegemaakt over seksueel geweld. Dus mocht u zelf iets hebben meegemaakt of mocht u een vermoeden hebben van, schroom dan niet om zelf hulp te zoeken of om de hulpverlening in te schakelen. Want hoe eerder er aandacht voor is en hoe eerder de hulp komt, hoe beter dat het is en hoe minder de kans dat mensen op lange termijn klachten ontwikkelen en dus niet meer kunnen functioneren. Ik wens u een heel fijne avond en ik zie u graag bij de volgende aflevering van Passie voor.